De crisistijd is vanzelfs bedoeld voor een gezellige tijd, net voor drama's toch inbraken. Maar het aantal inbraken neemt de laatste jaren om deze tijd in het ta. Ja, het is bewezen dat we de laatste 2 jaar, bijvoorbeeld in 2012 en 2013, hebben meer inbraken dan tijdens de crisis en oud-en-nij. Ja, dat doet die stinken natuurlijk. Meestal binnenvoort, meestal laten de wenning vaak donker achter. Ja, en dan zie je de meesten op die verkeerd willen, die zie je dat soort wenningen op om in te brengen. Het hichtepunt luidt tussen 5 en 9 uur jongs. De politie komt met de gebroekelijke en nije tips. Laat de wenning er leefbaar uitzien. Dat houdt in door de lampen aan. Broek er voor bepaalde apparatuur die de lampen onderschakelen kennen. Laat zien dat die wat kopjes op de tafel hebben. Een wc-lampje branden laten, een douchelampje branden laten. Jocht de buren even in, vraag je die om eventjes actief maar te zijn op de wenning te letten. Maar wat ik heel wichtig is, wat momenteel heel erg in is, dat mensen een WhatsApp-groep in de Strittenbroek om zetwanden te wassen van vertochte situaties.